Daar is de vrijdagmiddagborrel. Ja, weer dansen met z'n allen, de tent gaat op en neer. De vrijdagmiddagborrel. Ja, het is weekend en dan gewoon voor weer. Ja, daar zien we weer. Hoppa. En speciale uitzending vandaag. Of ja, speciaal hè. Voor u gelijk die lat nog gaat hoger, denk ik. Maar we gaan het hebben over... Ja, die sport ze wel een beetje, toch? Wie support, wie bedoelt ze? Ja, we gaan het hebben over Roda. Ja, over natuurlijk Roda, voor de Maastrichtenaren een leuke week geweest. Ondanks dat we zelf niet de play-offs hebben gehaald. Was super goed gedaan stukje, zeker weten. En op doelsaldo just niet gehaald. Is natuurlijk een stukje leedvermaak naar onze goede vrienden uit het oosten. Is natuurlijk ook leuk. Maar die heeft een shirt van Roda, toch? 2 zelfs. 2? Ja, een Oede en een Toes. Wat is er dan met? Niks, die ligt. Ik weet niet eens op dit moment even, volgens mij ligt thuis in de garage. Ja, maar ik heb die vroeger inderdaad gekregen. Ja goed, dus ik heb die gekregen. Ik verzamelde voetbalshirts altijd. Vond ik gewoon leuk. Nou ja, dat zijn 2 shirts. Daar stonden handtekeningen op van de Tiet met Regilio Vrede, Erik van der Leur. Neem ze allemaal maar op. Zou je in het Roda Stadion willen draaien? Ja, nee. Zien de noodzaak niet, nee. Je kunt toevallig de jongens wat te doen voor de wedstrijden van Roda. Die doen het prima, die doen het leuk. Dat zijn leuke gasten. Als ik zou vragen. Nee, ik zou het niet doen. Puur uit de stad Maastricht. Je doet natuurlijk best wel dingen voor MVV. Met de Chicken Diers hebben we natuurlijk MVV-gerelateerde platen uitgebracht. Dan kun je dat niet maken om dan bij de goedste concurrent. Nee, dat is ze niet. Nee. Nee, oprecht. Maar die heb ze wel al gedaan. Ik heb daar eindelijk in gestaan. In de business en dat was aan de business club. Ja, precies. Ja. Maar wat Michel zei met de achtergrond chicken, dat heb ze natuurlijk helemaal niet. Die zit los als DJ en die of zich nu bij Pietersheim staat of staat. Nou, sterker nog, ze hebben me let's gevraagd voor bij Fortuna tegen Feyenoord. Ja. Nou ja, dat was aan de ene kant omdat ik Feyenoord-fan nog ben. Vond ik super vet. Nou, toen kwamen ze bij mij goed van ja, we weten dat je ook Feyenoord-fan bent. Maar ja, voorzien van Fortuna, zo ze beurs kunnen komen draaien. En voorafgaand. Super vet. Ja. Maar ik stond toen met de Amsterdam Gold Race. Wat ook mega ruik hoor. Dus ja, goed, dat zijn keuzes. En ja, goed. Dat is... Nee, maar ik vind Fortuna het sentiment nog wel gaat minder liggen. Ja. En die voetbal, de Eredivisie, natuurlijk MVV en Roda zitten samen in dezelfde competitie. Waarschijnlijk komen jaar gewoon weer. En ik zie nu, voorzien ze as we speak aan volgen. Ja, ze stonden achter bij NAC. In de eerste place. Ja, godzijdank. Ja. Wat hebben we erom gelachen? Dit kind gewoon niet in een boek schrijven. Dat zouden ze ook bij ons doen. Maar Zeker. wie stom is het ook weer tot ze helemaal de kampioenschap kon vieren op dat veld? Ja, nee, maar het is natuurlijk met de wetenschap. Ze hebben vanaf wedstrijd 1 tot en met 33, of wat is het, 37 in de KKD, hebben ze op promotieplekken gestaan. Daar, directe promotieplekken. Ja. En het gaat voor hun letterlijk mis. Een minuut, wat was het, 98 van wedstrijd 37 tot Groningen. 1-1 maakt bij Telstar. Ja, een minuut 96 in de kopbal. Ja, dat komt enorm natuurlijk pas. Ja, dan is dat gewoon het misgunnen voor de Maastrichters natuurlijk. En dan rennen ze het veld op en dan krijg je dat weer zo. Verkeerde informatie, maar het is natuurlijk wel zo op de site van Livescore en Toto is wel aangegeven tot er een goal was gevallen. Oké. Bij Telstar. Ik dacht tweede divisie. Nee, dat is wel echt tot er stond 2-1 voor Telstar. En ja, dat is natuurlijk nog een paar seconden is dat weer verdwenen, want natuurlijk niet goed. En ja, daar zien natuurlijk wat dat constant in de gaten hebben gehouden. Dat is bij de Wim Frens terecht gekomen. Deed maar gewoon het geroep. Ja, maar deze is natuurlijk ook vol onder emotie. En kind ze dat cool nemen? Ja, nee, nee, zo niet inderdaad. Wist ik, die man heeft volgens mij ook zijn verhaal gedaan. Ja. En ik vind het leuk op sommige plekken en hoe Wim dan nog draait. Daar gaan ze op een leuke manier met hem. Dat is ook de humor die ze hebben. Ben ik benieuwd wat. Dat is natuurlijk vrijdag krijgen ze dan de return NAC of Roda NAC. Wat gaat gebeuren met Wim Frens? Ja. Ik denk dat er bij heel veel fans heel veel goed wil heet. Vergeet niet dat Wim Frens ook stadionspeaker geweest is in de hele tijd. En bij Fortuna ook. Oh, wel leuk. En nu dan bij Roda. Dat is vrijdag, dat is vandaag toch? Nee, maar as we speak is de wedstrijd NAC Roda bezig. Dus, ik dacht dat nu vrijdag was sluit luisteren. Nee, oké. Nee, maar we zouden het toch met de informatie van nu hebben. Zeker, tuurlijk. Ik heb je niet. Nee, maar je niet doet. Scharen blijven, hè? Dat moest Wim morgen, hè? Ja, en maar Roda, en dat is het ene, dan moet ik wel even benoemen. Er is ene kerel die zal bij RTV Maastricht deed stage, Kai van Geinen of Genen of wat? Ja, ik denk dat leuk wat met volgen hebben dat wel gezien de afgelopen week.
Ja. En die was zo... Maar die bij RTW Maastricht Ja, zaten. hij liep liep zo'n stage. onappetiet tegen Maastricht neer. Het dicht de screensavers die gaan aanpassen naar de kleuren van Roda en zo allemaal. En dat kost helemaal niet met hem. Dat was zo'n kwalbal, echt. Maar wij pakten die dus ook wel eens op een leuke manier. Oh, Nou, mine die eigenlijk op een leuke manier. Van een keer bij het MVV-journaal. Toen je die radioshow. Ja. Oké. Ja, hebben we hem een keer sorry, hebben we hem erbij gepakt. Want hij liep op vrijdagmiddag stage. En dat was altijd gewoon een losse sfeer. En tegen Stefan van Appenven. Die we ook altijd wel een beetje op de hak nemen. En hem is ook. En vind ik wat dat hoort zo. En op de een of andere manier heet hem dat zo geraakt. Tot daar mich dat anoniem is gewoon bellen. Weet je wat allemaal. En ik had er altijd wel eens in de loop laten gewoon. Zelfs Toes niet direct over verteld. Dat je denkt van het is gewoon niet nudig. Want heb ze zo Zo'n kerel. En dan staat hij daar op de tribune, moest hij nagaan. Dus het ganse seizoen best... Ik zal een filmpje even de kun in beeld. En dan moest ze voorstellen, de bus gewoon een kampioenschap in vieren. Of dachten ze, die minuut. Hè. Dus ze denken dat ze kampioen worden. En die kerel filmt zichzelf en in plaats van te vieren... Ja, er stond niemand... Dat keer waar je gepromoveerd is. Ja, maar er stond ook niet echt vrienden me mee of zo. We gewoon een leenbaan juichen. Ja, precies. En we waren gewoon fuck me strekend zeggen en een schreeuwen. En denk je, 4 gewoon een promotiefeestje. En, maar dan alsnog bezig zien met anderen. En dan is natuurlijk wat dan in Groningen gebeurt. Want ze dachten dat ze dat al helemaal waren. En dat ze dan in Groningen flink met die muts kregen. Ja, compleet terecht natuurlijk. Genieten. En dan maar er zijn meerdere lui die dat volgens mij wel zo gevolg hebben, zoiets jij dat zegt. Want ik heb dat filmpje inderdaad gezien. Oh, Maastricht, dit, dat. En daarna is dat filmpje met A Few Moments Later. Ja. Dan zie je dan een keer dat er iemand zit beteuterd. Ja. En dat heeft iemand online gezet. Dat is, dat heb ik niet gezien. Ik ken de foto wel. Ja. Dat heb ik weer niet gezien. Nee, maar dat zijn dus meerdere lui. Dus het is niet alleen maar, is bij TV Maastricht zo bij. Dus er zijn meerdere lui die dat gezicht of mega irritant vinden. Ja. Ja, de kerel is eigenlijk, als je niet snapt tussen een grapje, helemaal voor Roda, VV en VM deed stage bij RTV, dan is dat gewoon leuk om elkaar te kutten. Maar op een gegeven moment is dat na 5 minuten is dat klaar en dat is voor een stukje vlooien. Hem ging erin door. Ja. Gewoon de ganse middag. En de week erna weer, en de week erna weer, en de week erna weer. Als ze dan niet aanvult, dan gewoon de ik heb ook meteen een jongen wat vroeger in de straat woonde. Dit is ook gewoon een die-hard Roda supporter. Heb ik gewoon meteen een appje geschickt en een fotootje geschickt. Gezonde concurrentie, zonder de gezonde concurrentie bestaat er geen leuke competitie natuurlijk. Nee, zeker. De Loer zoekt naar een hoogtepunt in een seizoen, dat is winnen van een goedste rivaal. En dat duurt er ook gewoon bij. Ja. Maar ik vind, als je niet voor Roda hebt, is niet voor MVV, dat zou voor mij totaal weer aan de vriendschap seizoen maken. Nee, maar dat is hetzelfde met Feyenoord en Ajax. Ja, maar behalve die dag. Hij moet natuurlijk een beetje, en dat moet gewoon leven. En dan het kids elkaar even pesten op maandag op het werk. En dan precies, moet het goed zien. Ja, precies dat. Wie had het, ook vragen. Ik had het niet mee. Ik heb het rood al. Ik had een goede vraag. Even denken. Maar mogen we dat nu niet redden? En zo spelen we komend jaar bij KKD. Denk je dat ze dan volgend jaar weer met gaan doen voor de eerste plekken? Of wordt het gewoon een... Ik heb zo'n paar keer in voetballen op zich. De kinderen niet een incident nog niet zo heel goed voetballen, hoor. Ja. Wie van met 3-0... Ja, wel 2 blunders. Ja, maar dan krijg je met 3-0 krijg je dus op die tuut natuurlijk. Niks op af te dingen. Maar ik denk oprecht dat MVV nogal de kans heeft voor Rus om gelijk te komen. En dan wil ik wel als Simon in het stadion te gaat zitten. Maar de inzet van MVV was die wedstrijd ook gewoon dramatisch. Ja. Maar ik vond Roda, ik heb ze niet heel dicht zien voetballen. Maar op dat moment vonden ze niet zo goed. Ja, maar de kind zijn per ongeluk tweede worden. Of eerste of derde. Dan heb je gewoon eens fucking goed gedaan. Ja, ze hebben zeker goed. Maar dan denk ik, is dit seizoen dan een incident geweest? Ja. Of gewoon ze volgend jaar weer met spelen voor de bovenste plekken. En gewoon ze daar misschien, mocht het dit jaar niet lukken, nog promoveren. Ja, Lego gaat hij weer aan van wat doen die spelers dan. Hè? Als ze niet promoveert of... Als ze promoveert, dan wil iedereen blijven. En als ze dat niet hebben gehaald, dan wil ze misschien weer naar een volgende club of wat dan ook. Ja, precies, ja. Maar word je vroeger ook profvoetballer zien of niet? Ja, ik heb wel redelijk goed gevoetbald. Gekiept, hè? Gekiept, ja. Ik heb zelfs nog bij Fortuna gekiept in de jeugd. Dus wou je profvoetballer worden, machines. Ik heb dat nooit echt uitgesproken, zodat dat zou willen worden. Nee. Die? Ja, ik kan me niet meer herinneren. Ik heb ook vroeger gekiept. De spel is toch heel hoog, hè, nu? Ja, met die samen. Leonidas, ja. Ja, ik toch veel. Veerder, ja. 6e klas. Ja, we kunnen ook nog kampioen worden. Hè? Dus, spannend. nog 3 wedstrijden winnen en zien we kampioen.
Dus alles in eigen hand. We hebben alles in eigen hand. Ja, Maar als ze dan inderdaad zeggen van alles in eigen hand. En MVV had het in eigen hand voor play-offs te holen. En dan verleren ze bij de Graafschap uit. En dan vult alles precies zo tot het just niet redt. Ja. Anders was het natuurlijk nog een heerlijk toetje geweest. Hè? Ja. Dan had ze dus twee wedstrijden had ze nog tegen de rivaal gespeeld. Ja. En dan had ze hun dus persoonlijk nog een nekslaag kunnen geven. En wie lekker wat dat dan geweest. We hadden een revanche van de vorige play-offs in de finale. Maar die waren echt met angst naar Maastricht gekomen. En die hadden voor echt met een vol stadion, wie de laatste weken hij draait. En de positiviteit wat hem de club van MVV is gaan hangen naar alle shit wat geweest is. Dingen tof wat die echt opgerold hadden. Echt. We moesten afgelopen wedstrijd ook gaan met voetballen tegen Sint-Gieteren. En toen is de trainer de shirts vergeten. En veel spelen bij Leonidas met zwart-witte shirts. Ja, normaal Leonidas wit-zwart. En toen zag hij van Sint-Gieteren, oh man, is goed, veel regelen wat shirts. Maar ik zie Roy wat veel van shirts kregen. Ja, natuurlijk. Shirts, ja. Geen met zwart, hè. Nee, maar dat is ook een beetje, maar dat plagen hield er ook bij. Ja, zeker. Zo had ik, deze week hadden we met Chicken DJ's ook een kampioensfeest. Die gingen naar de derde klasse. En de Jusse van tevoren stonden we dan te wachten voor dat we het weer aan de beurt zien. En de Jusse, anti-Schengen. En die zegt tegen de man, die gewoon voor inpakken dadelijk. Hè. Die gewoon voor inpakken. Het is er een half uur. Een goed feest geweest. En daar heet er geen naar de hand van. Ja, maar alleen maar dan iets zelf oppakken. Maar dat is leuk. Ja. En die gasten, die doen het toch niet persoonlijk. Die vinden dat goed leuk om Schengen even te kutten. Ja, en dan is het allemaal goed. Nee, maar stel je voor de gisteren met 2 gestrekte benen in. En de gisteren tegen, dan geven ze als begonnen met Oda Maastricht, dan wordt het met naar goed geweest. Ja, een verhouden van MVV voor. Wie was man Maria? Dat was de afzet, ja zeker. Welke? Wals. Ja. Nee, maar dan is natuurlijk, de rivaliteit is natuurlijk, huurt erbij, klaar. Zeker. Ik gun Roda het beste, maar we maken de niet promoveren. Gewoon lekker bij MVV in de competitie blijven. En als ze nu gepromoveerd waren, hadden ze dat dan op zich wel gegund of niet? Hadden ze het verdiend. Hadden ze wel verdiend. Toch? Ja, nogmaals, niet incidenteel promoveren op een gaans seizoen. Met een periode vind ik dat nog wel kunnen. Maar als die een gaans seizoen op die directe promotieplekken staat, is het natuurlijk geen incident. Maar daarom vraag ik, is het seizoen een incident geweest? Of gisteren volgend jaar? Ik heb dat ook, weet ze. Zien dat de dingen moesten in het leven druk moest maken. Nee, maar voetbal is de belangrijkste bijzaak van het leven. Nee, zeker. Maar het is leuk om het even te hebben, maar hadden ze het gehaald. Maar dat is hetzelfde met Feyenoord en Ajax. Ik bedoel, ik ben Feyenoord-fan. Mijn jongste zoon is Ajax-fan. Mijn oudste is Feyenoord-fan. Om eens heen, ook bij Kenneth. Er zijn genoeg Ajax-fans. Ja, dat is altijd een kutte. En natuurlijk toen ze 17e stond, 18e zelfs. Dat ze was ook altijd even bezig. En nu denk ze, ze hebben het toch best goed gedaan. Om nog richting de 5e plek. Ze wel of Europees, Kan ze zeggen. Nee, maar het bleef altijd leuk om daar gewoon lekker over te staan. Natuurlijk. Zo voor, ik ga eens even horen op het keertje staat. De stelling die we voor hebben is, Roda en MVV zouden hun krachten moeten bundelen en één grote club moeten worden. Nee, dat gaat toch niet. Ja, dat kan niet. Dat kan goed niet. Ik wou wat benieuwd naar het shirt dan. Zo half-half. Ja. Nee, maar dat heeft gewoon 2 generaties nodig om dat te laten nooit gebeuren. Dat kan me gewoon niet voorstellen. Ik ben er ook geen MVV dan samen bijna. Ja, ik ben er ook absoluut geen voorstander van. Het laatste jaar dacht dat het gaat beter ging. Natuurlijk veel meer terug in de financiële. De lui de volgers er aan. Dat is niet beter maar we hebben een ganse aandacht opvatting van het leven. Van het leven ook echt. Nee, maar is toch even filosofisch. Als die gloers naar... daar hebben we het ook een keer over gehad over regio Parkstad en regio Maastricht. Dat gaat nooit samen. Nee. En zo Corbij, ja. Nee, maar dat kan me gewoon niet voorstellen. Dat zal nooit gebeuren. Weer een kutstelling. Ja, heb je weer te veel complimenten gegeven over de vorige? Nou ja, het dilemma. Jij. Zou je liever nooit meer naar voetbal kijken? Of verplicht iedere wedstrijd van Roda in het vak van de ultras zitten? Dat is wel wat een goede stellingen. Dat is een dilemma. Maar ik heb nou wel oprecht geneten van zo'n Champions League halve finales. En wie dat lekker in eind zit. En wie de licht wat aan onterecht in de goal wordt afgekeurd. En zou ik dat moeten missen? Nee. Ik heb me daar echt wel lekker toesvuggen zitten voor zo'n wedstrijd. Dus dan zit ze verplicht iedere wedstrijd bij Roda in het vak van de ultras. En dan mocht je dan wel al die andere wedstrijden ook loeren. Dan mag ze wel al die andere wedstrijden ook loeren. Oeh, is lastig. En dan mag ze niet een shirt aan de schoen hebben, hè? Nee, ik zal echt niet bij de... Nee. Dat is lastig. Dus wel die dat was een keuze maken. Wat zou je zeggen? Ik zou daar gewoon onder geen rij gaan staan.
Nee. Echt niet. Ik kan er ook echt van genieten, maar dus van de andere kant, ik deed ten koste van dat. Ja, Nee, nee, ik denk ook dat ik daarvoor zou kiezen, ja. En dan gewoon geen voetbal meer doen. Nee, daar gewoon Nee. niks meer met voetbal. Nee. Het is lastig, maar... Dat is wel lastig. Nee, maar ik zou niet even mijn hart krijgen. Ik ben natuurlijk wel een paar keer naar Roda gaan loeren. En dan vooral, wie ze toen een keer kosten degraderen tegen Volendam. Ik ben, ja nee, echt serieus. Ben ik met een paar jongens hier daar geweest. Ik ben, wie ze degradeerden, uit de Go Ahead Eagles. Ben ik in het stadion van de Eagles geweest, wie ze degradeerden. Met mijn kameraad toen de tijd. Daar reden we echt voor op. Ja, we hadden natuurlijk een kort lijntje met de MVV toen. Hoeft daar weer geen naam over te nemen. Maar dat was natuurlijk wel... de voetbal niet meer bij MVV, dus dat weet iedereen wel wie ik bedoel. Weet je dan? Maar dat was leuk met uit te gaan. En, Fons van Wessen, denk ik. Fons van Wessen, ja. Arie van Staveren. Ja. Nee, maar ja, dus... nee, ik zou daar niet nog goed gaan. Nee. En die? Nee, zeg toch. Ja, dan loer ik geen voetbal mee. Want ja, ik loer al niet super veel voetbal. Dat is ook niet echt ervan toe zou believen. Voor het voetbal te loeren. Dus, maar als de kans er is, loer ik voetbal. Ja. Dus niet, dat Ja, is niet precies een... dat, ja, precies, toch? Dus ja, nee, ja. Allee, laat gewoon, zou ik zeggen. Oké, jongens, Maar ik vond het dat, wel weer gezellig. Nou, dus Roda is nog even besproken. Ja. Het staat nog steeds, ze stond nog steeds achter. Ik hoop, lekker roet. En dan volgend seizoen weer naar hier. Pakken we ze. Kansen. Ja. En pakken we ze. Wat jongens. En Joris, alvast joh. voor de TikTok-kiekers. We hebben weer even Parkstad. Hè. We hebben heel veel haatcomments uit de regio Parkstad gekregen. Mij niet Haat, doet. Mij ja. niet doet. Dus, Maar dat is andersom ook. Maar absoluut. wel iemand zeggen dat Kierkruid Tropical en Limburgse overheid, dat is natuurlijk niet alleen Parkstad, maar de Kierkruid Tropical, geweldig account. Ja. Echt, Maar keer gaat Tropical, ik had hun getagd in de TikTok van ons. En die liked ook meteen. En meteen een hartje van... Oh, Nee man, superleuk account. Maar En dan ook wel. wie ze zichzelf een beetje op de hak in doen. Maar ook op de goede manier neerzetten, top. Ik kan er niks anders over zeggen. Dus ook dat, hè. Ook dat. Oh! God. Tot de volgende. Ja, het zit er weer op, hè. Tot het volgende keertje. Doei.